heb nieuwe brillenglazen nog. Nee, zet, jongen. Het is om te proosten. Jij en ik moeten een keertje proosten met elkaar. Waarop? Op onze vriendschap. Ik bedoel, met al die ellende in de wereld, hè, ben ik blij dat wij tenminste nog goede vrienden zijn. Zonder doegoe. Hè? Comrades for life. Proost. Proost. Wacht, Wat? is dit wodka? Natuurlijk. 45% alcohol, maar 100% plezier. Dus voor alle dranken die jij kan kiezen, kies jij uitgerekend wodka? Ja, tuurlijk, waarom niet? We moeten alles uit Rusland moeten we boycotten. Maar dit komt niet uit Rusland. Dit is van Slijterij Jansen hier op de hoek. Zie dat je niets weet, hè? Heb je niet gehoord? Je moet meegaan met je tijd. We hebben ruzie met de Russen. Jij moet meegaan met je tijd. We hebben lang geen ruzie mee met de Russen. De Koude Oorlog is voorbij. We hebben nu warme relaties met de Russen. En vooral met zuster Svetlana. Waar ik het lekker warm mee doe op zijn Russisch. Dat is het enige waar jij weer aan denkt, hè, je viezerik, joh. Je hebt het niet gehoord, no? Er is een diplomatieke ruil tussen Rusland en tussen Nederland. We kunnen toch niet zomaar hier wodka gaan drinken? Hier niet, man. Hier wel. Na zdrowie. Jij ook, proost. Ai. Oh, het is wat koud hier, hoor. Maak je geen zorgen, straks komt er een Pussy Riot voorbij.